De VHP-fractie gaat voor een landelijk evenredigheidsstelsel bij de verkiezingen in 2025. Dit bracht een van de initiatiefnemers van de conceptwet, Deo Sharman, vandaag naar voren tijdens een persmoment in het kader van de ingediende wetsontwerpen in zaken wijziging van de grondwet van de Republiek Suriname en kiesregeling. Sharman, die samen met Cedric van Samson het initiatief nam, zegt dat de partij gaat voor een stelsel dat de democratie zoveel als mogelijk tot uiting zal laten komen. Naar aanleiding van eigenlijk de beslissing van het constitutioneel hof, waarbij twee artikelen van de kiesregeling, artikel 9 en artikel 24, onverbindend verklaard zijn geworden. We hebben goed nagedacht, niet alleen als fractie, maar ook als partij, van wat zal het moeten worden. En ik zal u zeggen dat we het noodzakelijk achter dat er een kiesstelsel komt dat meer beantwoordt aan de aspiraties van het volk, niet alleen, maar dat ook recht, zo rechtvaardig als mogelijk moet zijn. Dus we hebben gekeken naar de wetgeving, maar we hebben ook gekeken naar hoe denkt de samenleving erover. Dus uiteindelijk zijn we gekomen tot een stelsel dat heet een landelijke evenredigheid. Dat we zeggen dat elke stem van elke burger dezelfde waarde zal hebben. Sharman geeft verder aan dat er bij de voorbereiding van het wetsontwerp een aantal zaken zijn die een discussie op gang kunnen brengen, maar ook nieuw zijn. Van Samson merkt op dat het voorstel een beantwoording is van de VHP op hetgeen de samenleving wil zien. Met dit nieuw stelsel van landelijke evenredigheid gaat geen enkele stem meer verloren. En het belangrijke daarvan is dat iedere Surinaamse burger op het Surinaams grondgebied, gelegen tussen 2 en 6 graden noorderbreedte en 54 en 58 graden westerlengte, zijn stem dezelfde waarde heeft. En dat is wat leeft bij de samenleving. Wat we hebben gevolgd vanaf na de uitspraak van het constitutioneel hof, dat er verschillende concepten zijn gepresenteerd. Maar wat we wel steeds hebben gemerkt in de samenleving, is dat de roep naar die evenredigheid van iedereen dezelfde stem, dezelfde waarde, dat luid bleef. Fractieleider Aziz Kumar Gayadin verduidelijkt dat de discussie om te komen tot een nieuw voorstel al maanden gaande is. Voor de uitspraak van het constitutioneel hof was de zaak al aan de orde. Volgens Sharman zijn er vraagstukken waar niet alle fracties het mee eens zijn, maar uiteindelijk zal er samenspraak zijn.